Nou goed, dan geven we. What I do, what I do, da da do, da da do. Goeie jong. Wij komen hier maar de eerlijkste Ajax van Braas met de bezijn nooit zeggen. 10 voor 3 euro. Ik pak even een bakje van saai. Je zit ik ontstekken bij hem en ik heb me daar onder de haren. Succes! Hoi, dat wist al. Ja. Nee. Wat voor route ga je hem? 18? Dit is de jaarlijkse traditionele Ajax van de muziekvereniging de Bezijn Hoortjerk. Al 40 jaar achter elkaar dat we proberen in het waren een 13.000 tot 15.000 aaien te verkeerpen om de clubkast wat te spekken. Jongen. Want ik ging namelijk, dit is de oorkonde. Nou. Wat ik hier naar een bosje blom namens de bezijn reed. We zijn weer geweldig, man. Waarom kom je niet eens een man binnen in met 2 grote bossen blom? Nou ja, omdat, ik denk omdat wij het al heel lang organiseren. Dus op deze manier laten ze even blikken dat ze dat waarderen. En dat is wel hartstikke leuk. Helemaal net verwachten, maar wel leuk. Het ging het hoeden, maar het is wel fijn. Ja. Want hoe lang ben je al belutsen bij deze actie? Van het begin. Ja. Omdat we toen beide muzikant waren bij de muziekvereniging. We zijn beide lid van het korps. Dus we gaan van het begin gewoon maar Ajax show. Ja, mijn eigen Ron. En ik zit eigenlijk ook al vanaf het begin in de organisatie. Dat we de eerste keer met het busje van de installatiemonteur hier, dat moest eerst leegmaken worden, dat we daarna een bidaaiboer bij hadden. Vierde keer in elk geval de laptop net en het Excel-bestandje net, waarbij het alles voor het optellen wordt en regelen wordt. De heeltelmachine weer direct net. De heeltelmachine weer direct. Nee, dat komt. Oh. Dat we toen de centen hadden hier. Ja, de direct. Maar vroeger dan zie je hier, terwijl de hele kamer een groepje kwam bij Rom van het aaisuitel en zie je het die heeltelm. En moesten wij zeggen hoeveel aaien ze verkochten en hoeveel centen ze ongeveer verdienen. En dat waren dan telt en dat had wat klappen en weer klaar. Ja, ik ben met aaien. En boervrouw. Goeie jongen. Moest ik nog wat aaien, hè? Ja, maar dat kijk nou net echt onderuit, hè? Ik ken dat wel, hè? Hoeveel maar zei, jongen. Oh, doe ze alle helemaal. En hoe wichtig is deze actie nou voor je vereniging? Ik denk dat de penningmeester er wel heel wijs mee is. Ja, want als we er niks mee opsmeten, dan komen we er beter mee ophouden. Dus ze rennen ik al hier, zeggen ze altijd, eerst jullie wat ze doen om te rennen, maar nee, dat is even toch een mooie actie, en smiet ik aardig op. Dus dat is, dat is de drillveer werkt om die. Ik wel eens het heel erg gaat wegwaaien. Ja, dat is wel jammer. Maar dat maakt niet uit. Nou, het is een verslaving. Ik ga nu zijn, we moeten eigenlijk een cursus krijgen van oudkikken. Dit is een hele goed project om te stoppen met roken. Want dat is jouw slag, hè? Of, Ja, dat is mijn slag. Het is vandaag de dag dat de Passion in Leeuwarden is. Passion die heeft een doel van verbinding. En daar gaan wij ook voor als grootste gehaakte deken van de wereld. Vandaag kunnen mensen aanhaken om een Passion deken te maken. En Elsen is hier ook welkom om daarom mee te doen? Ja, zeker. Ja. Jong en oud en maak het net uit wie je bent. Je bent altijd bezig en je gaat praten. Het is schitterend. En dat is dus ook wat over heel Nederland, echt van Groningen naar Limburg gebeurt. Overal ontstaan er groepjes die met elkaar dekens haken. Ja. Zo.
Nou, Ik kom deze voor jullie brengen. wat super, dankjewel. Want waar komen jullie vandaan? Dit is namens de kerk van Dokkum. De Ja. 3 protestantse kerken. Ja. Toen heb ik weer echt wel weer naar je mensen gedekt. Toch kinderen, natuurlijk. toch al dat haken. Ja, no af. No af. Ja. En gezellig? Ja. Ja, iedereen. Ja, maar dat ben die handwerkfrieken, hè. Ik ben altijd gezellig. Nou ben je hier in Friesland maar begonnen met gaat inmiddels al door heel Nederland, hè? Ja, zeker. Maar niet alleen in Nederland, ook buiten Nederland wordt meegehaakt. Vorige week was er nog een deken binnengekomen uit Nieuw-Zeeland. Het zijn mensen die in Nieuw-Zeeland haken, Bangkok, krijgen dekens uit Amerika, Canada. Nou, zeg maar even, zonder even buiten praten, gaan we weer een lapje gekleed. En we met de 1 miljoen haar, hè? Lapjes, hè? Volgend jaar zijn we cultureel hoofdstad, 2018. En dan moeten het 10.000 behellen wezen. Ja, 10.000 hopen we dan gehaald te hebben. En heel veel mensen vragen aan ons van, denken jullie dat jullie het halen? Ja, wij hebben er inderdaad geloof in dat we die 10.000 ook echt gaan halen. Nou is het de passion, wat CEO Joen wou. Ga je erheen, hè? Nee, dat wordt met te druk. Dat wordt met te druk. Dan ga ik op televisie, ja. Maar je zit er wel voor? Ja. Ik hoop ook dat er een Fries liedje in komt. Wat is zelf Joen dwan, maar de passion? Ik blijf in de kerk en ik blijf mensen hier welkom heten. En ik denk dat ik het hier ook op het scherm ga zien.